belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Vandaag begint de behandeling van de zaak Maximus. Er is geen ruimte voor publiek, zo werd dit weekend bekend. Verschillende vertegenwoordigers van de media kunnen wel aanwezig zijn. Vandaag bij Tele Curaçao deden extra verslaggevers Lisandra Trinidad en Iva Coran al verslag over de zaak. Die wordt gehouden in Marinakazerne Suffisant. De zaak Maximus wordt gehouden tussen 18 tot 29 januari en gaat om het hoge beroep van oud-minister van Financiën George Jamaluddin. In eerste instantie werd hij veroordeeld tot 28 jaar gevangenisstraf voor verschillende zaken, waaronder het uitlokken van de moord op Helmin Wiels in 2013. De Extra besteedt vandaag aandacht aan het feit dat veel bezoekers van de horeca zich afgelopen weekend niet aan de regels hielden. De avondklok is weliswaar verkort, maar er gelden nog steeds regels, onder meer van sociale afstand, ook in de horeca. Niettemin waren op veel plaatsen mensen dicht op elkaar te zien. De Extra meldt verder dat er één eigenaar van een horecagelegenheid heeft gezegd dat hij niet bang is om een boete te betalen, maar hij laat de mensen zoveel mogelijk komen en houdt zich bewust niet aan de regels. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Está douche. Minister-president Eugène Ruggenaat heeft laten weten dat er gesprekken plaatsvinden met Venezuela over het heropenen van de grenzen. Die zijn eerder door de Venezolaanse president Nicolás Maduro gesloten. Curaçao is nu in gesprek met Venezuela over het opnieuw openen van de grenzen, onder meer voor het opnieuw opstarten van handel tussen de landen. 3 mannen hebben afgelopen woensdag geprobeerd een crash in Dominguito te overvallen. Dankzij snel ingrijpen van de werknemers kon de overval worden voorkomen. De werknemers zagen de mannen namelijk op veiligheidsbeelden over de muur klimmen en hebben toen alle deuren gesloten. De politie heeft nu beelden vrijgegeven van de mannen die over de muur klimmen. Ze willen op die manier tips van de bevolking krijgen om erachter te komen wie die overval heeft proberen te plegen. Ora você trein automaticamente bota em hobby hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre Isafet. É tem hobby fibra. É tá do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Dit weekend is een man overleden die aan het werk was in een tuin aan de Cayadril in Sint-Michiel. De man was volgens de politie aan het werk op een dak en is door nog onbekende omstandigheden gevallen. Daarbij liep hij zware verwondingen op aan zijn hoofd. Als gevolg daarvan is hij overleden. Ambulancepersoneel kon na aankomst niets meer voor het slachtoffer doen. Het lichaam van de man is in beslag genomen voor nader onderzoek. De politie heeft de tuin waar de man is overleden enige tijd afgesloten voor nader onderzoek. Het aantal passagiers dat in 2020 gebruik heeft gemaakt van de Curaçaose luchthaven is met 62% gedaald ten opzichte van 2019. Dat is een direct gevolg van de coronacrisis, waardoor er veel minder kon worden gevlogen. In 2020 hebben in totaal 548.000 passagiers de luchthaven gebruikt. In totaal 27 politieke groeperingen hebben interesse getoond om mee te doen aan de komende parlementsverkiezingen. Het aantal partijen dat bij de electorale raad heeft aangegeven deel te willen nemen ligt ver boven het gemiddelde. De eerste stap die de partijen moeten nemen is het indienen van een kandidatenlijst op 21 januari. De tijd om die lijsten in te dienen is verlengd omdat vanwege de coronamaatregelen de partijleden elkaar niet mogen tegenkomen bij het inleveren. Wettelijk staat er een periode van 7 uur voor het indienen van de lijsten. Dat is nu verlengd met 2 uur.
De lijsten kunnen worden ingeleverd tussen 9 uur 's ochtends en 6 uur 's middags bij WTC. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.